dat pe Fiul Tău, Iisus, ca să ne izbăvească cu a Ta putere ne-ați adus, pe moarte s-o zdrobească, cu a Ta putere ne-ați adus, pe moarte s-o zdrobească. La cruce când ne închinăm, cu o sfântă rugăciune de răstignire nu uităm nici marea Ta minune, de răstignire nu uităm nici marea Ta minune. Acoperă-ne, Maica mea, cu al Tău veșmânt într-una, să nu cădem la boală grea, să biruim furtuna, să nu cădem la boală grea, să biruim furtuna. Oricâte vin, cât vom trăi, la cer să fim cu gândul, prin rugă-ne vom izbăvi, și rai va fi pământul
de gemeente welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Dit is de eerste zondag van de 40 dagen tijd. De bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Margriet Tegelaar-Idema van de Kamminggaweg 31. Zij heeft bij een val haar pols gebroken en we wensen haar sterkte toe. De eerste collecte is bestemd voor het Werelddiaconaat Moldavië. De tweede collecte is bestemd voor onze kerk. Onze voorganger is vandaag Titie Hipma en de organist Ernst Walstra. Na de dienst is er gelegenheid om koffie te drinken en ons intochtslied is lied 886, vers 1 en 2. We wensen u een hele fijne dienst toe. Laten we nu stil worden en ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier vanmorgen samen kunnen zijn. Verbonden ook met de mensen die thuis deze dienst meevieren.
We hebben vanmorgen gasten uit Noord-Holland. Jeroen en Rosalinde met Merel en Bram en Lisanne. Fijn dat jullie er ook zijn. Het is vandaag de eerste zondag van de 40 dagen. 40 dagen op weg naar het paasfeest. En 40 is een bijzonder getal in de Bijbel. Het regende 40 dagen bij de vloed van Noach om de aarde weer schoon te wassen. Het volk van Israël was 40 dagen onderweg in de woestijn van het land Egypte, waar ze als slaven moesten werken, naar het beloofde land toe. 40 jaar. Mozes was 40 dagen op de berg toen hij de 10 woorden van God kreeg. Elia was 40 dagen onderweg naar de berg Horeb om daar God te ontmoeten. En nu is Jezus 40 dagen in de woestijn om met Satan, de tegenstander, de strijd aan te gaan om dicht bij God te blijven. 40 dagen. En zo gaan wij 40 dagen mee, ja, uit ons leven waar zoveel is wat ons aanvecht en zoveel ook wat donker is, onderweg naar het paasfeest, naar het licht. En jullie hebben thuis allemaal de 40 dagen kalender gekregen, als het goed is. En die heeft dit jaar als thema langs beelden van hoop. Er staan voor elke dag lezingen in. Dus we gaan stilstaan bij hoop. Bij tekens van hoop in deze 40 dagen. We gaan vanmorgen ook stilstaan bij het land Moldavië. Want er is dit jaar besteden alle diaconieën van Friesland aandacht aan het project Friesland voor Moldavië. Moldavië is het armste land van Europa.
Maar er zijn daar ook tekens van hoop. Daar gaan we straks over horen. Laten we eerst samen bidden aan het begin van deze dienst. Dank u wel, God, dat u ons hier samenbrengt. Dat wij ons leven weer mogen zien in uw licht. Dat we tekens van hoop mogen ontdekken in ons bestaan. Uw aanwezigheid, uw licht, uw warmte in ons leven. En wij gaan luisteren naar woorden uit de Bijbel en wij bidden God dat wij daarin ook uw stem mogen horen. Uw woord dat ons een richting geeft, dat ons kracht geeft. Wees zo met uw geest onder ons deze morgen. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Gaan we luisteren en kijken naar hoe het in Moldavië is. En we beginnen met een klein filmpje. Samen zijn we kerk hier en in Moldavië. Moldavië is het armste land van Europa. Het ligt ingeklemd tussen Oekraïne en Roemenië. Tot 1991 was het onderdeel van de voormalige Sovjet-Unie. De staat bepaalde alles en mensen leerden niet omkijken naar elkaar. Moldavië is iets kleiner dan Nederland en heeft 3,3 miljoen inwoners. De meeste Moldaviërs zijn lid van de Roemeens- of Russisch-orthodoxe kerk. In ieder dorp of elke stad is wel een kerk te vinden. Maar in dit armste land van Europa staan deze kerken voor grote uitdagingen. Een kwart van de bevolking werkt namelijk in het buitenland. Ouderen en kwetsbare gezinnen blijven eenzaam in armoedige dorpen achter. Nimeni nu hrănește degeaba. De bouwvallige huizen zonder toilet moeten 's winters verwarmd worden met een houtkachel. Water haalt men uit de put achter het huis. Van zoveel armoede en uitzichtloosheid raken mensen depressief en zelfs aan de drank. Problemele principale, sărăcie, eu cred că e cea mai principală problemă, pentru că foarte mulți părinți a copiilor care vin aici sunt șomeri, cu vicii de obicei, avem foarte mulți copii din familii monoparentale. Een deel van de mensen is niet in staat om hun kinderen goed op te voeden. Deze kinderen krijgen te maken met verwaarlozing en huiselijk geweld. Kwetsbare ouderen ontbreekt het aan zorg en aandacht. Greu de la ăștia ani. Pastors zien veel nood. Ze willen gemeenteleden stimuleren hulp te verlenen, maar hebben weinig middelen. Met bijdragen uit Nederland kunnen ze veel doen. Ze trainen vrijwilligers, die kinderen na schooltijd opvangen met een maaltijd, huiswerkbegeleiding, muziek, sport, knutselen en bijbelles. De ce am ales să fac acest voluntariat? Să mă implic în viața copiilor cu ceea ce pot eu să ajut, să îi ascult atunci când ei au nevoie, să îi iubesc, să le ofer dragostea mea, ceea ce poate ei au lipsă acasă. Kerken zetten ouderenwerk op. Mensen krijgen een gezonde maaltijd, een douche. Ze ontmoeten elkaar en vrijwilligers doen hun was. Jongeren helpen ouderen die aan huis gebonden zijn. Voor wie in de laatste levensfase zijn, is professionele hulp noodzakelijk. Ne-au unit, am devenit prieteni, ne-au făcut să ne cunoaștem mai bine și să trăim unul cu grija celuilalt și cu bucuria celuilalt. Slava Domnului, bine, bine, mulțumesc lui Dumnezeu, părintelor și la voluntari și la olandezii care din depărtări ieni bună. En u
zijn er vanuit Kerk in Actie in Nederland en Friesland van Moldavië, wordt er werk gedaan in Moldavië en daar zullen Griet en Simone, die zullen daar iets over vertellen. Dus ik wil jullie uitnodigen. Zoals al gezegd zijn we als kerkelijke gemeente voor 3 jaar verbonden aan Friesland voor Moldavië. Samen met heel veel andere gemeenten in Friesland. Volgende dia mag wel, Jan. Moldavië, even ter illustratie, ligt helemaal in het oosten van Europa en grenst dus aan Oekraïne en Roemenië. Het is een klein land. Volgende dia mag. Ja. Een stukje geschiedenis. Tussen 1918 en 1940 was Moldavië onderdeel van Roemenië. En tijdens de Tweede Wereldoorlog is het weer ingenomen door de Sovjet-Unie. En na het uiteenvallen van de Sovjet-Unie is het een zelfstandige republiek geworden. Het merendeel van de inwoners is lid van de Oosters-Orthodoxe Kerk. En dat is dan de Russische of de Roemeens-Orthodoxe Kerk. En daarnaast is er ook nog een groep die lid is van de Rooms-Katholieke Kerk. En dat zijn Baptisten en Lutherse en Pinksterkerken. Maar dat is een heel klein aantal. Nou, even iets over de economische situatie. Nou, zo net werd er gezegd 3,3 miljoen inwoners, maar ik had opgezocht 2,9. En heel veel mensen werken dus illegaal of legaal in het buitenland. En het is dus het armste land van Europa. En 30% van de inwoners leven beneden de armoedegrens. En pensioen is bijvoorbeeld 12 tot 30 euro per maand ongeveer. Maar gas voor verwarming en koken, dat kost al 15 tot 35 euro per maand. Nou, wat voor land is Moldavië? Het bestaat voornamelijk uit glooiende heuvels. En die worden doorsneden door rivierdalen. En het grootste deel van het land wordt ingenomen door akkerland. En hier en daar zijn wat loofbossen. En de grond is er bovengemiddeld vruchtbaar. Dus is heel geschikt voor akkerbouw. En dat is dan ook de belangrijkste bedrijfstak van Moldavië. Er wordt vooral granen en mais verbouwd, zonnebloemen en fruit en groenten, druiven, voor onder andere de wijnproductie. En er zijn veefokkerijen en schapenfokkerijen. Nou, wijn is dus een belangrijk exportproduct. En Moldavië ligt echt in het oorsprongsgebied van de wijnbouw. En er wordt al 5000 jaar wijn gemaakt, omdat het een geschikt klimaat is met veel zon. De ligging is ongeveer gelijk als dat van de Bordeaux en Toscane, wat ook heel bekende wijngebieden zijn. En door de vruchtbare bodem met een hoog percentage humus worden er hele goede wijnen gemaakt die regelmatig prijzen winnen op internationale wedstrijden in bijvoorbeeld Brussel of Londen of Parijs. En Moldavië heeft ook een van de grootste wijnkelders van Europa. Dat beslaat echt tientallen kilometers en daar kun je met de auto doorheen rijden. Ja, er is veel sociale problematiek. Veel alcoholisme dus. Doordat mensen geen werk hebben of echt in armoede leven. Verlaten kinderen, doordat de ouders dus in het buitenland werken. En ja, door de ouderen heerst ook veel armoede en eenzaamheid. Als kerk Friesland van Moldavië ondersteunen wij Kerk in Actie en die hebben daar 4 projecten in Moldavië. Het eerste project dat we even willen een beetje uitleggen is MCA, Moldovan Christian Aid. En dat is ooit opgericht als diaconaal kerkelijk platform. En nu heet het dus het Moldovan Christian Aid. En zij ondersteunen kleine kerken met diaconale activiteiten. Ze hebben bijvoorbeeld hulpprogramma's voor kwetsbare ouderen. En ze trainen voorgangers om diaconale projecten op te zetten. En die voorgangers die activeren dan weer de jongeren in de kerk om ouderen te bezoeken
en te helpen. En ja, daardoor snijdt het mes aan twee kanten. Hè. De jong en oud zijn beide niet meer alleen. Ja, wat bijvoorbeeld een ouder ook zegt van, hè, praat je met jongeren maakt mijn hele dag goed. Nu geloof ik weer in de dag van morgen. Door de hoge werkloosheid en armoede in Moldavië werd een deel van de beroepsbevolking in het buitenland. Ouderen en kinderen blijven daardoor achter en krijgen niet de zorg en aandacht die ze nodig hebben. In de dagcentra van de christelijke organisatie Betania in, als ik het goed uitspreek, Tintareni en Bulboka ontvangen kwetsbare kinderen. Een gezonde maaltijd krijgen ze daar dus, huiswerkbegeleiding en psychosociale hulp. Naast de huiswerkklassen is er ook ruimte voor ontspanning. De dagcentra hebben een grote buitenruimte waar kinderen kunnen spelen, chillen of een partijtje voetbal spelen. De ouderen... Ja, mag niet verder, ja? Eén terug? Oh ja. Ouderen in Moldavië staan er zoals gezegd vaak ook alleen voor. Veelal werken hun kinderen in het buitenland en ze hebben geen sociaal netwerk. Dan is er niemand om op terug te vallen. Medewerkers van Betania zoeken de ouderen thuis op, brengen een gezonde maaltijd en geven de zorg die ze nodig hebben. Youth for Christ. Deze organisatie helpt de kinderen die onder slechte omstandigheden opgroeien. Youth for Christ is een partnerorganisatie van Kerk in Actie. Overal in het land traint Youth for Christ kerken om dagcentra te worden waar kinderen uit de buurt naartoe kunnen komen. Zij krijgen daar dus een gezonde maaltijd, worden geholpen met huiswerk en ze kunnen er spelletjes doen. En ook is er altijd even tijd voor een bijbelles. Op het Moldavische platteland wonen veel kwetsbare families. We willen kinderen uit deze gezinnen graag de kans geven op een beter leven. Aldus Vitali Popazan, directeur van Youth for Christ Moldavië. In Moldavië staan zieken en kwetsbare ouderen er alleen voor. Er is geen zorgstelsel, zoals in Nederland, en vanwege de hoge werkloosheid werken kinderen veelal in het buitenland. Met steun van Kerk in Actie biedt de organisatie Homecare liefdevolle thuiszorg aan ouderen en die niemand hebben om op terug te vallen. De medewerkers van Homecare bieden kwetsbare en zieke ouderen verpleegkundige hulp en zorgen voor medische hulpmiddelen zoals krukken en rolstoelen. Zonder de thuishulp van Homecare kunnen veel ouderen niet meer alleen thuis wonen. In het opvangcentrum van Homecare in het plaatsje Stefan Vodka wordt hulp geboden aan ouderen uit Moldavië en aan vluchtelingen uit de Oekraïne. Een verpleegster van Homecare, ze heet Raisa Harabugia, ze is 55 jaar, zegt: ik doe dit werk omdat ik graag wil dat ouderen in Moldavië een beter leven krijgen. Niemand anders kijkt naar deze eenzame mensen om. Ze zeggen dat wij het enige lichtpuntje zijn in hun leven. Nou, de collecte aan het eind is dus van de dienst is bestemd voor de projecten van Kerk in Actie. En ook de giften die wij mogen ontvangen in de deelwinkel, die gaan naar Friesland voor Moldavië. En ook wij verkopen honing en wijn. En dat komt ook ten goede voor steun aan Moldavië voor alle 4 projecten die het Kerk in Actie ondersteunt. Dankjewel voor dit verhaal. We gaan nu kijken nog naar een klein filmpje, zoals hier de paaskaars en de tafelkaarsen branden om ons te herinneren aan het licht dat God ons geeft. Zo steken ze ook in Moldavië kaarsen aan in de kerk. Daar gaan we nu naar kijken met muziek erbij.
We hebben vanmorgen een hele korte lezing uit de Bijbel. Zo kort dat ik dacht van, dan mag de lector blijven zitten en dan lees ik die paar regels voor. Het is uit, daar kan ik er nog mooi wat omheen vertellen, want het is uit het begin van het evangelie van Marcus. Het Marcus-evangelie is het kortste evangelie dat we hebben en dat begint vol vaart. Niks over het geboorteverhaal van Jezus, maar gewoon begin van het evangelie van Jezus Christus, Zoon van God. Begin van het evangelie, goed nieuws. En dan wordt verteld over Johannes, die in de woestijn is, de stem in de woestijn die zegt, het koninkrijk van God is dichtbij. Keer om, geloof dat goede nieuws. En Johannes doopt mensen, ze worden schoongewassen voor een nieuw leven. En zo doopt Johannes ook Jezus. En dan komt de Heilige Geest in de vorm van een duif bij God vandaan. En dan zegt een stem uit de hemel over Jezus, dit is mijn geliefde kind. In hem vind ik vreugde. En dan volgt dit. Meteen daarna dreef de geest Jezus de woestijn in. 40 dagen bleef hij in de woestijn, waar hij door Satan op de proef werd gesteld. Hij leefde er te midden van wilde dieren en engelen dienden hem. Ik heb net al iets gezegd over die betekenis van het getal 40 in de Bijbel. Al die verhalen die daarover gaan. En nu is Jezus 40 dagen in de woestijn. En Jezus wordt voor ons vanmorgen een teken van hoop. Want hij is daar in de woestijn, die plek die tegelijk heel gevaarlijk is, droog, zonder eten en drinken en met wilde dieren. Maar die tegelijk een plek is waarin mensen heel dicht bij God kunnen komen. Dat lezen we steeds weer in de Bijbel. En zo is Jezus daar, zoekend om dicht bij God te blijven en zoekend om de stem van Satan, van de tegenstander, van het kwaad, om die stem het zwijgen op te leggen in zijn leven. En zo wordt hij een teken van hoop. Iemand die voor ons uitgaat op de weg dicht bij God. En daar mogen wij achteraan gaan in deze 40 dagen. Een teken van hoop. Misschien hebben jullie al voor in het 40 dagen boekje het gedicht gelezen over hoop. Dat gaat over het kleine meisje Hoop. En het is eigenlijk een gedicht als een gedachte van God door iemand geschreven. En in dat gedicht zegt God over geloof en hoop en liefde. Hij zegt dat mensen geloven, dat verwondert me niks. Want kijk naar de schepping, naar de hele aarde en de lucht en de zon en de maan en de sterren. Dat is toch niet verwonderlijk dat er een God is die dat alles heeft gemaakt. Dat mensen geloven, dat is niet zo wonderlijk. Dat mensen lief hebben is ook niet zo wonderlijk. Want kijk hoeveel verdriet er ook is. En hoe belangrijk het is dat we van elkaar houden om elkaar te ondersteunen. God zegt nee, dat er liefde is, dat is ook niet zo'n wonder. Want daar kunnen we niet buiten. Maar dat er hoop is.
Dat mensen iedere keer weer, als de dingen je bij de handen afbreken en als het zo donker lijkt, dat mensen iedere keer weer hopen dat het anders zal worden. Dat is een wonder. En dan zegt de dichter, die hoop is als een klein meisje tussen twee vrouwen in. Tussen de liefde en het geloof. En dan denken de mensen dat die grote vrouwen dat kleine meisje meenemen, maar het is andersom. Dat kleine meisje hoop neemt iedereen mee op die weg van verlangen, zoals ze gezongen hebben. Die neemt iedereen mee in het vertrouwen dat er licht zal komen. Dat het goed zal worden. Dat is het kleine meisje hoop. En wat niet in de 40 dagen kalender staat, maar wat wel een heel bijzonder gedicht is, en dat wil ik nu voor jullie voorlezen, dat is van de destijds, hij is president of premier, dan weet ik het even niet goed, van Tsjechoslowakije geworden, van Tsjechië. Maar hij was eerst een verzetstrijder, zeg maar, die het ook moeilijk heeft gehad. En vandaag moeten we dan natuurlijk ook denken aan Navalny, die president is geweest. Goed, ja. Maar dan moeten we vandaag natuurlijk ook aan Navalny denken. Die is omgekomen in Rusland. Ook iemand die tekens van hoop oprichtte. En zo heeft Václav Havel een gedicht over hoop geschreven. Hij zegt, diep in onszelf dragen we hoop. Als dat niet het geval is, is er geen hoop. Hoop is de kwaliteit van de ziel en hangt niet af van wat er in de wereld gebeurt. Hoop is niet te voorspellen of vooruit te zien. Hoop is een gerichtheid van de geest. Een gerichtheid van het hart. Voorbij de horizon verankerd. Hoop in deze diepe, krachtige betekenis is niet hetzelfde als vreugde, omdat alles goed gaat. Of bereidheid je in te zetten voor wat succes heeft. Hoop, dat is ergens voor werken omdat het goed is. En niet alleen omdat het kans verslagen heeft. Hoop is niet hetzelfde als optimisme. Evenmin overtuiging dat iets goed zal aflopen. Hoop is wel de zekerheid dat iets zinvol is. Afgezien van de afloop, het resultaat. Wat hier staat is dat hoop, dat is een kwaliteit, een gerichtheid van de geest, van de ziel, van het hart. Dus het geeft richting aan jouw bestaan. En hoop is voorbij de horizon verankerd. Hoop wordt ook vaak afgebeeld met een anker, hè? Kijk, zien jullie het, hè? Dat rechterbeeld boven het orgel, geloof, hoop en liefde. Ik hoop dat ik het goed zie, maar daar staat een anker bij, hè? Hoop is voorbij de horizon geankerd. En in de kerk zeggen we dan, die hoop is geankerd in de belofte van God. Dat wij onderweg zijn naar dat koninkrijk. Dat is onze gerichtheid van de geest. En dan is hoop ergens voor werken omdat het goed is, omdat het zinvol is. En niet omdat het succes heeft of resultaat heeft of goed afloopt,
maar gewoon omdat het in zich goed is en zinvol, omdat het op de weg van God is. En zo mogen wij in de 40 dagen tekens van hoop ontdekken en ook zelf een teken van hoop zijn. Václav Havel, Navalny zijn tekens van hoop in onze tijd. Maar ook die mensen die daar in Moldavië voor elkaar zorgen, zijn tekens van hoop. En dat we dat hier samen met de kerken in Friesland met hen kunnen delen, zijn tekens van hoop. De deelwinkel waar mensen spullen konden brengen en halen en niet zoveel allemaal nieuwe dingen moeten kopen, maar gewoon hergebruiken. Waar mensen elkaar ontmoeten, een kopje koffie drinken, tekens van hoop. Zomaar even een bezoekje van een omtinker aan gemeenteleden. Tekens van hoop. Met elkaar gemeente zijn. Tekens van hoop in deze tijd. Niet omdat het succes heeft, niet omdat het goed afloopt, maar omdat het in zich goed is, zinvol is, op die weg van God is. En zo mogen wij met elkaar de hoop bewaren, meegaan met dat kleine meisje hoop. En zo nemen wij ook geloof en liefde aan de hand. En zo mogen wij met elkaar gemeente zijn. Elk op onze eigen plaats in deze wereld. Amen. Wij gaan nu luisteren naar een lied van de muziekgroep Sela. Ik zal er zijn. En dat is de belofte van God. Ik zal er zijn. Dat anker voorbij de horizon. Jullie mogen ook meezingen als u wilt. Hoe wonderlijk mooi is uw eeuwige naam, verborgen aanwezig deelt u mijn bestaan. Waar ik ben, bent u, wat een kostbaar geheim. Uw naam is ik ben en ik zal er zijn. Een boog in de wolken als teken van trouw staat boven mijn leven, zegt ik ben bij jou. In tijden van vreugde, maar ook van verdriet, ben ik bij u veilig, u die mij ziet. De toekomst is zeker, ja eindeloos
als ik eens moet sterven, als ik u ontmoet, dan droogt u mijn tranen, u noemt zelfs mijn naam, u blijft bij mij, Jezus, laat mij niet gaan. Ik ben die ik ben, is uw eeuwige naam. Onnoembaar aanwezig, deelt u mijn bestaan. O adembenemend, ontroerend dichtbij, uw naam is ik ben en ik zal er zijn. O naam alle namen, aan u alle eer. Niets kan mij ooit scheiden van Jezus mijn Heer. Geen dood en geen leven, geen moeite of pijn. Ik zal eeuwig zingen, dicht bij u zijn. Ik ben die ik ben, is uw eeuwige naam. Onnoembaar aanwezig, deelt u mijn bestaan. O adembenemend, ontroerend dichtbij, uw naam is ik ben en ik zal er zijn. Uw naam is ik ben en ik zal er zijn. Dan is er nu een gedicht, een gebed dat Griet zal voorlezen. In de nacht van strijd en zorgen kijken wij naar u omhoog, biddend om een nieuwe morgen, om een toekomst vol van hoop. Ook al zijn er 1000 vragen, al begrijpen wij u niet. U blijft ons met liefde dragen, u die alles overziet. U geeft een toekomst vol van hoop, dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen, leidt ons door dit leven heen. Wij willen nu ook met elkaar danken en bidden. En misschien willen jullie nog iets noemen om voor te danken of voor te bidden, dan is daar gelegenheid voor. Dan gaan we zo meteen bidden. En dan sluit ik af met een stil gebed. En na dat stil gebed gaan we niet hier het Onze Vader bidden, maar dan gaan we kijken, luisteren hoe 2 mensen in Moldavië het Onze Vader bidden.
Zullen we samen danken en bidden. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel dat u ons het leven geeft. Dank u wel voor geloof, vertrouwen, hoop en liefde. Dank u wel voor dat anker voorbij de horizon, waar wij ons aan mogen vasthouden, waar wij ons op mogen richten, met hart en ziel. En dat wij zo tekens van hoop in ons leven mogen ontdekken en ook zelf een teken van hoop worden. Voor elkaar, voor mensen om ons heen. Zo bidden wij God voor elkaar, voor de gemeente, hier en op alle plekken in de wereld, speciaal ook in Moldavië. Wij bidden voor alle mensen die proberen om een teken van hoop op te richten. En zo denken wij God vandaag aan Navalny. Wij brengen zijn leven voor uw aangezicht. Wij bidden voor alle mensen die hem missen, die verdriet hebben om hem. En voor alle mensen die nu weer worden gearresteerd omdat zij hem herdenken. Wij bidden God om vrijheid, om angstloosheid, om vrede tussen mensen in deze wereld. En zo bidden wij God ook voor alle landen waarin mensen vol angst moeten leven. Voor vervolging, voor geweld, voor dreiging, voor oorlog, voor armoede en honger. En wij bidden God dat er gedeeld wordt in deze wereld. Dat er ontferming mag zijn in de harten van mensen. Wij bidden voor uw aarde, God, uw schepping. Dat wij met zorg om zullen gaan met wat u ons geeft. Leer ons zo, God, om te leven als kinderen van de hoop. Op u gericht. Met liefde en met vertrouwen aan onze handen. Dat wij er zo mogen zijn voor elkaar. Dat wij zo vervuld mogen worden door u. Zo bidden wij God ook voor alle mensen die nu donkere dagen doormaken. Van verdriet en pijn. Van zorgen en vragen. Heer, dat de hoop levend mag blijven. In de stilte willen wij zeggen wat een ander niet voor ons kan zeggen. En luisteren naar u. Wij bidden God, hoor en verhoor onze gebeden. In Jezus' naam. Amen.
Tatăl nostru care ești în ceruri, facă-se-mi voia ta, fie împărăția ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă greșalele noastre, precum iar noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Het woord amen hebben we allemaal gezamenlijk. Ik kan alles staan, hè? Dat is weer bijzonder. Ja. Nu is het tijd voor de collecte. De eerste collecte is dus bestemd voor het project Friesland voor Moldavië. De tweede collecte is voor de kerk. Daarna zingen wij ons slotlied. O lieve Heer, geef vrede.
We zijn bijna aan het einde van deze dienst gekomen. Fijn dat jullie hier waren. Fijn ook de mensen die thuis met ons verbonden zijn. Straks na de dienst is er koffie. Maar nog meer vandaag. Er zijn koekjes uit Moldavië. Ja, niet echt uit Moldavië, maar Moldavische koekjes die hier gebakken zijn. Daar krijgen we zo een uitleg bij. En daarna nog meer. Jullie kunnen wijn proeven uit Moldavië. Dat is wel echt uit Moldavië. En honing uit Moldavië. En nog meer lekkere hapjes. Dat is er allemaal straks. En Willy, die mooie koekjes heeft gebakken, die wou graag even een uitleg erbij geven. Wil je dat nu doen? Ja, kom maar. Kom maar. Nou, ik ben dus gevraagd om die koekjes te bakken en nou, ik bak van alles. Vorige week hadden we een hele rijke boterkoek en die had ik ook gebakken. Maar dit zijn koekjes uit Moldavië en dan vroeg ik me af waarom willen die koekjes niet bruin worden en waarom zijn ze een beetje slap en waarom zijn ze zo droog. En als je dat een beetje gaat beredeneren, dan snap ik het wel. De verhoudingen zijn heel anders als hoe wij koekjes bakken. Er zit bijvoorbeeld heel weinig boter in en er zit niet zoveel suiker in en daarentegen wel heel veel meel. Nou, en dan moest het ook nog in een spuitzak. Nou, ik heb alle spierballen gebruikt, maar ik kreeg het nooit meer uit die spuitzak natuurlijk. Dus de modelletjes zijn heel divers, dat gaan jullie zien. Van lange, smalle wurmpjes tot op een gegeven moment knapte het hele tuutje eraf. Dus toen werden het wat dikke worstjes. Maar nou, ze moeten een beetje drogen in de oven. Ze zitten vrij lang in de oven. En daardoor, dat kan je wel bedenken, dan kan je ze ook lang bewaren. Ze zijn, het zijn geen vette koekjes, zoals je bijvoorbeeld Joods gebak hebt. Dat is rijk en het is heel vet en dat wordt bestreken met ei. Dat is dit ook niet. Dus het zijn een beetje bleke bedjes, maar nou ja, jullie kunnen er een lekkere kop koffie bij nemen, want je moet ze wel een beetje wegspoelen. Extra koffie. Dus nou, ik zou zeggen, geniet ervan. Dat zijn volgens mij echt de 40 dagen koekjes, woestijnkoekjes. Ik ben heel benieuwd. Ja. Mooi. En dan straks, als we elk weer naar onze eigen plek gaan in deze wereld, mogen wij gaan met de zegen, met de goede woorden van God, om ook tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met jullie allen.